SCCN is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. En dat we bar vanaf post 0, post 1, de park, Wall Street, den bus, pick-up truck en taxichauffeur. Alles maar op inbrok op ondo zijn Volvo a decologie. Sipali wini abakaloto. Te komi demante a de tap akade anga den dekelist. Sa subscribe tap a YouTube channel Decologisch bekijken en volg a Facebook page. Disi na a decoloog. Afgestudeerd van Decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tapadek. En daar, yes. Hallo? Ay, fuck. Sumane. Na ABS. So, ja, maar in heren, sumane. Maar na decologie, ja, maar je volgt de statistieken. Nee, ano statistieken. Na de statistieken. Zo, je leest dat tekeningen Volvo. Want je een taxibedrijf over wat zansa er gebeurt in een gemeenschap dat in een taxibedrijf vanuit je visie. Misschien heb je wel een krobia of een dode tilapia. Nee, je moet de algemene cijfers hebben voor je kan vormen een algemeen beeld. Toch zo? Je moet check de statistiek. Je toch check de statistieken. Zo. Wel, het statistiekbureau brengt wederom publicaties uit. Dikke Willem zingt dat wil zeggen dat de MAF ABS het cijfer naar een feiten kon uit december 2017. Een jaar die net kon doorbakken. Zo. Wel, het gaat om de 8e publicatie in 2017. De elkaar de statistical papers. Is dat toch? Niet alleen met feiten, maar ook onderbouwing naar een analyse. Bakken de cijfers van de cijfers kon ontstaan. Zo. Dus heb je op een globaal beeld. Hoeveel airco-kamers in een bepaalde buurt. Oh nee. Sorry. Nee, dat is aan het ABS nee doen. Het gaat hier om het uitgeven van publicaties. De Surinaamse cijfers. NO 334 2017 08 bestaande uit de statistical papers 16 en 17 jaar gebruikt in Sawe taxibedrijf. We bedoeling na dat je op een moro betere beeld over een groeioverzicht, prijsontwikkelingen, sana de democratische transparantie, een heer beeld over een country en hem gebruiken dat deze publicatie is te verkrijgen. Tuurlijk, het is niet gratis jouw paisan doe op je sentiment, maar het is niet veel hoor. En je pai voeren maar 60 strada SRD we bedoel. En ik ga vinden naar afdeling publicatie en informatie voor ABS. Zo check die statistieken. Zo, aan de statistieken. Je leest dat tekeningen Volvo. Jack. Wedang isabi Uncle Ronnie had a farm. Here, ho. And on that farm he had some chickens. Chick. So, the chick here and the chick there. And the leggen worden. So, we arkie luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Dit man bij taxibedrijf over een voedselschuur. Dan meneer Kolve, pende golf den café sigba. A golf van mijn bekolik want tsunami. Dus hij was goed voorbereid op die gedachte van die voedselschuur. Want aan tak iwan tak over landbouw met chaiga langu. Iwan tak over kippenkwekerij met chaiga mungo. Ik heb meer dan 20.000 kippen hier. Is dat dus naar een berekening voor meneer Romeo Bravo. Ik bedoel Ronnie Brunswijk. Dan man berekenen. Stel dat de man jaguar aan minister voor onderwijs. Dat wil zeggen meneer Shrek. Ik bedoel minister Shrek. Nee, wat was het? Minister Robert Peneu zou worden bedankt. Dat man berekenen maar wat hier nanga echte raskeppen. Nou raskep de wan minister. Ja, mijn ministerskandidaat. Je zou raskep hier wan. Raskep met draai. Hier onderwijs. Anga de raskep. Oh nee. En ik bedoel, man kan je voorzien in een voedselbehoefte. In geval een buitenlandse importbevallen weg. Ronnie tak voor u wan. Look at dat. Hier filmpje de pa maar hoort toe biggie volwassen voor u. Dan get jungle commando voor u. Heb je toch de boord zo biggie de train. Zo. Je leest artikelen en Volvo. Maar in Atordici, dat Romeo Bravo, Ronnie Brunswijk me bedoel. Voorzitter voor altijd Brunsje Oxel,
Algemene Bevrijding en Ontwikkelingspartij ABOP, taxibedrijf, Takamawa Midnanga, mevrouw Jennifer Gerlings-Simons, die vrouw met de grootste achterban in het hele land. Ik heb het over de eerste onder de gelijke, voorzitter voor Biggie Ossoff Contract Grand Crew toe. Want naar zeggen voor meneer Romeo Bravo, Ronnie Brunswijk, daar maar een taxibedrijf, kom met mevrouw Jenny Simons, voor Engo Tega, hele meneer voor de tweede keer. Taki, abotone, go boyong. Het torne, wakoton zo. Maar dat is mijn actie meneer Bravo. Zij de make user even nego taxibedrijf fulltime, kom met hele meneer voor de tweede keer. Maar dat luisteren, kijk, als ik wat wil praten, dan wil ik dat gewoon. Maar dat man te kalami go consensie. Even, stop. A didactische vaardigheid in a decologie moest je een correctie. En een consensie, een concessie. Zo, je leest dat tekening en volvoer. Maar naar zeggen voor meneer Ronnie Brunswijk, dat is aan bij Congers Ghetto Crew. Teke de gimbaka. De concessie. Zo, je leest dat tekening en volvoer. Ook toe meneer Romeo Bravo, Ronnie Brunswijk, want ja onder is maar aandacht. Tak aan een regering, Bouterse 1, most wanted, of is dat toch Bouterse 2, de hele meneer voor de tweede keer. Beko Sorgu, taki meneer Ronnie Brunswijk, beko abisoy na den concessie. Amatak nee 6 ateng fu elfene, baka a jungle commando feti. Amatak luister nou, loko, onja, ono kopotja land, loko meneer Brunswijk. Neem die concessie, dan ga je mensen ontwikkelen, wikkel die honden van je, breng die ontwikkeling daar zo, je leest tekening en volvoer. En daar zeggen voor meneer Ronnie Brunswijk, dan ga je den concessie, zei de man ticket van man baka en de manier verleng, want aan mijn minister Lambek, en wanneer ik praat over minister Lambek, en je een dekkelist bent en je volgt een decologie, dan weet je welke minister ik bedoel, welke minister lijkt een beetje op Lambek. Kijk, oh, je komt met de waan. Zo. Dus meneer Ronnie Brunswijk, in zijn hoedanigheid als ondernemer, ben ik minister voor NH Regilio, de zoon van Doc Dodson, taki, meneer Brunswijk, het komt in orde, dadelijk moest het denken, is dat beetje zo, jote, sana so, jote, na kontenel abal edraai, zo, je leest tekening en volvo, de maar leiter vloetanga politiek, layanga model, maar, na zeggen voor meneer Ronnie Brunswijk, dat gerlijk de mij rokonanga, de neus van Basha Ranking, dus ze werken heel rancuneus, dus une taekwondo moro, une city center next moro, you know, janja coalitie, en dat heb ik gecheckt, dat ik die concessie, ik had die alleen aan mijn concessie, maar als ze die van Brunswijk kunnen nemen, dan kunnen ze, oh, je leest tekening en volvoer. Tapadek. En in Atori, Boben ko Jeremia tak Dora met mopobaka fu bauta yagi dem land na te zijn getrapt op der hart. Dat taxibedrijf tak nee, adebaka in een Europos, maar ano een taxibedrijf te veel erover. Dus ano aan kon legwalesa te veel. Zo. Maar dat uyerekba, voor minister nee, ano minister, hij was minister. A assembleelid meneer Belfort, a.k.a. Wobocop, dat die vrouw is ongeschikt voor die functie. Want im gebreken era o in OKB toch. O dat na onafhankelijk is. Dan taki inom de bunanga noasma. O ware goed. Je kan niet goed met ze zijn. Zo. Maar die ugo actie meneer August Brady en de Baldwin. Amasa op een heer powersteering inrichting in de. Hij is bestuurskundige. Taki meneer August Baldwin. Hoe ziet u de keus? Hoe ziet u de keus van mevrouw Jennifer Gerlings, van mevrouw Van Dijk Silos als OKB-voorzitter, dat meneer Bolly Baldwin, Mario Isaba Baldwin, ja, die show sabi, show. Dat Bolly taxibedrijf, dat je eigenlijk toen ze voor burgadores nog kan komen dus. Maar te ego over onafhankelijk. Tax mago taxana voor de dal van niemand. Wallo rommel kon schommel zo. Want stel dat een politiek partij kon Lazio Roma afverkiezing. Dat de man kan Vincent gelijk. Taki na tante Bessie. Maar bedoel mevrouw Jennifer Van Dijk Silos. Taekwondo from a distance. Dora is back. Hey Boots, that is my old job. Let's get it back Dora. Van de kaart. We zijn weer op die kaart. Welke kaart? Die kaart van OKB. Maar naar zeggen, voor August Baldwin, de Asandis neerwekken bovenvoer vertrouwen naar OKB. Want onafhankelijk you kan de, if you bent de
legal consultant voor een hele meneer voor de tweede keer. En in Biggie Osokondre, vaker mevrouw Jennifer van Dijk Silas bij Abe aan de stok naar een politieke partij Abab Isaba uitspraak eten a geboefte uit a zo je leesa tekeningen volvoer. Dus even tek alle de sans in ogenschouwing. Dat is al moeilijk voor God ervan uit dat die mevrouw Jennifer van Dijk Silas om aan de AO voor onafhankelijk in a kiesbureau. Voorzitter weer bedoeld. Je leesa tekeningen volvoer. Tap. Dek. 6 million ways to die. Choose one. What you gonna do? What you gonna do? So, well, and the 6 million ways de, maar vorig jaar na 35 maar komt ze a biggie fire door wat levensberoving. Arkisi, luister, hoor, begrijp en verstand. Check de statistics. Ja, de statistieken wegen ja im gebreken. In het afgelopen jaar 2017. Daarna zeggen van de politiecommissaris Jumping Jack Sumay denk men bedoel Guno Rosenhof. Daarna 35 maar komt ze a biggie fire en het jaar ervoor in 2016 dat we op 41 geval voor murder city lijkt van fenomeen dat we een slim bij barbecue bij in Achun zo. Wel, in 68,6% voor de geval die dat de oplossing komt te worden dan taki de man kon veel zijn desma die zijn desma sa abigi fire maar in gebreken veel al waren het zaken in de relationele sfeer dus man maakt vrouw dood en pleegt zelfmoord. Ik heb dus het geval dat hij op 3 gevallen voor gekwalificeerde doodslag, 2 gevallen van dood door schuld en 2 gevallen van zware mishandeling met de dood ten gevolge. Zo, 6 million ways to die. Dek. En dan mijn accidentdekkenlisten. De mensen die in het Caribisch gebied hier zijn, de Nederlandse Antillen, de ABC en de SSS-eilanden. Die leerkrachten vanuit Suriname die via internet volgen aan decologie. Ja, hoe subscribe button. Nou, even eerlijk, want dit is nou een vraag die ik jullie moet stellen. Want naar zeggen voor meneer Eddie Cricket Josephson. Aman die komen te wonen naar een trein. Ja, Sammy Davis man. Voor de X-rated biologieboeken. Wanneer zeggen voor meneer Eddie Cricket Train Josephson dat eigenlijk een gemiddelde leerkracht in Suriname abe moro Bundesliga moro alle de leerkrachten in een Caribisch gebied mee. Ze zeggen wakti ifanga den churi no sa je era echt hoofd den churi. Rustig nou zo. Wel een berekening. Sa meneer Eddie Josephson meki na op basis voor de lesuren de aman Vincent dat eigenlijk in een Caribisch gebied, dan mogen die leerkrachten hier in Suriname zeggen dat ze een riante positie hebben. Want if je bent aan arbeid staat in trama en verrecht die andere leerkrachten. Wacht, uno bigi luka radio schuin anomie adekoloog takasantjere. Dat is wat meneer Eddie Cricket Josephson heeft verteld in een persconferentie bij Amambes Dong, geflankeerd bakken. Geflankeerd CAVP iemand ertussen. Pama bij taxibedrijf over eigenlijk die leerkrachten hier in Suriname. Arki en Churi zullen nu harder moeten werken om het regionaal gemiddelde te kunnen halen. Zo, dus ik ben benieuwd. If de leerkrachten in Sint Maarten, zag mopo uit I Love SMA Suriname, ze er vol voor adecologie, kan barbecue me, tak fawaka. Is het zo? Tap, dek. En dit aan de bouwtasschuld. Nou, werkelijk, want logo. Je kent die pokoe toch, aan de bouwtasschuld. Dan aan bouwtasschuld. Zo mij zingen booster naar een vinkers. Oh, we arkino. We im gebreken in a tune dat de my body tak mat nap her die vis winkri. E biggie sigaret. Aan de bouwtasschuld. Zo. Aten kontranga, maar dan vergeet vaten kontranga. We arki zie. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Een 45-jarige man is zaterdag in het district Wanica gekapt en per ambulance vervoerd van de plaats voor de waarom. We arkisie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Het slachtoffer woont samen met een ene Milton en zaterdag was aan 5 euro dat Milton zijn accesslachtofferdag. Die was sigaret film. Die was wang. Wat is die slachtofferdag? Jongen, jongen, maar sigaretje ben jong aan de bouwtasje. Je leest aan tekeningen volvoer. Gelijk aan mijn tekwa oru. Kap klein aan mijn was sigaret. Jongens, mama shape zijn na kondri, jongens. Zo, wel im gebreken. Baka die aan zet aan mijn kon haar fijn was sigaret. Dan maar renegade Luciano bij die afvoer en als slachtoffer met de nauwelijks aanspreekbaar. Baka die aan mijn kon kiezen a kap
kap klein gekapt om een sigaret. Jongen, sana ernstig de man. Maar aan inua agustato etang, dus a kapper om walus sigaret is nu in verzekering gesteld. Je leasetekening en Volvo. Tapadek. Kom maar, whip ding. Na heleboel de bij de uko kies ding zo. Je leasetekening en Volvo. Maar eigenlijk de laatste tijd we op regelmatig want toegevallen voor puffendrukkerij in de heren dubbel leasetekening en Volvo. We man die seksueel de bedrijven is beroofd arkino ino een bribatori zo. Leasetekening en Volvo. Een 33-jarige man probeerde in Paramaribo seks te krijgen. Baka die aman kon ticket wan man. Wacht eens aan. Man. Broko Paul Sani, zo. Baka die aman kon ticket wan man dape aan de waterkant. Reden ze naar Adin thuis. Adin? Thuis bij Adin? Nee, sorry. Aan de Adinweg. Ja, om daar seks te bedrijven. Maar plotseling die de man Dorothy een plaats desbestemming dat de man kan doen aan darmtoerisme volgens mij vaak berekening bij City Center. Dat een man haar wan nevi Crocodile Dundee. Die 33-jarige man die zie. En onder bedreiging voor Anevi moest hij uitstappen uit zijn eigen auto. Jongens, je bribatori show. Dus een heer darmtoeristisch oord. No kon tot exploitatie. No aan taekwondo, zo weer de Thomas abo plenga den bere. Maar zij gebeurt na kondre. Wel, het gaat hier om een grijsgelakte auto van het bouwjaar 1999. Van bouwjaar 1999. En de politie is nu bezig met het onderzoek van zijn weer de. Je leasetekening en Volvo. Tapadek. In Baghdad. En Temtak in Baghdad. Dat je ze volg aan de ecologie. Ik begrijp wat ik bedoel. In het resort Quetta. Dan maandag 8 januari. Dan kon kies het een melding. Dat de Vincent een baby in was. Wat? Wacht, is ernstig de man, hè? Even kom checken. Ik geloof het niet. Er is een baby gevonden in een ton, in een zak. We arkisi. Luister, begrijp en verstaan. In een verzorgingsgebied Baghdad, Quetta. Dan de man kon Vincent, een baby, ze hebben de gewoon in een plastic gezet. En dat is maar jere en geluid. Tak dit, en een poespoesie. Nee, die jongens, dat baby. Vermoedelijk, dat is deze baby 5 dagen oud van het mannelijk geslacht. En hij is ter verpleging ondergebracht bij de spoedeisende hulp. Jongen, maar zij sang die bisma, jongen. Sang. Wel, ieder die informatie kan verschaffen over misschien wiens baby het is. Waar deze moeder, bijna no tak moeder, want je moet geen moedergevoel hebben om een kind 9 maanden of zo te wie soort boer je komen toe aan het charingo die was maar zo jongens zo. Wij kan met contact aan het telefoonnummer 43 61 32 of a centrale meldkamer tap 115. Maar zij na kondre jongens. Tapadek. En dat we kies morgen geval voor darmtoerisme en agerlijk tranvestello is teken de kop op continel. Want Arki zie, luister, hoor, begrijp en verstaan. Overspel, schrijf je het probleem ook toe in den brokopols na greetings to the most high relaties. Zo. Wel, kijk, ik ben een heteroseksuele man. Ik loop oma's man, maar ik weet als het waar is hoor. Den greetings to the most high na den brokopols boys en vol voor de ecologie kan take me als het waar is kan de mondje kontje sabi. Jere dat die bij een gay relaties zijn die mensen iets jaloerser. Minus sabiere usatei me van zo. We arkisi. Luister, hoor, begrijp en verstaan. Een man heeft zijn vriend vorige week in het district Wanica beroofd van een geldsbedrag van €3000. Een tas met daarin belangrijke spullen, sieraden, 2 flessen glijmiddel en anyhow, arkisi en verstaan soms. Wel im gebareken. Taki de mambo take one swing. Dorothy na een pension dape na welgedag sei sabi na one penje dora udupis. Ja, dat is de mij taki. Zo arkino. We dat die Dorothy in Arumba. Dat de tuma seta. Den boeka lek van de gwen doe de sani sabi toch. Na ex-vriend en vriend is sabi toch lovers bij elkaar. Une bemoei van love en love. Maar dat agerleki. Aman kon 4 wamtien verschil. Nee, aman tak. Die no bij de smai konja. Want pa mag gebreken taki. Na taikalok. E van horaran na grad van de bab zo. San no luku straks. Zij gebeurt vast aan de grad kom met gemak. Oh, je leesa tekening en Volvo. We baka die de man bab tosha poisi den to onderling. Dat a partner saluka trawataki. Fade je rammelonger. Je scharrel. Zo jarusu hoog niveau. We dama op een ongedestreerd blik van en tapu. En taekwondo ama lip
in Aruba. Ticket aan Carmelita. Ik bedoel, hij nam die auto en vertrok ermee met dat geldsbedrag in een zak en een tas met belangrijke spullen, sieraden, 2 flessen glijmiddel en ik bedoel, ja, ik gebruik een saai taxibedrijf. Maar Bakarati allemaal liep awagi onbeheerd aan de Indira Gandhiweg ter hoogte van welke dag Matangano. De haikisi mooi boy. De scoto me bedoel, de bezig na onderzoek hoe sapsang gebeurt precies in een verdrukkerij. Ik bedoel, in een darm toeristisch story die zie. Kom maar wiep dan. Tap, dek. En dan, ik ben breed voor lees dat Herbert Watson het goed maakt. Want ik kon dat hij vorig jaar ook betrokken was bij een klein schietincident. Dat gebeurd dat hij na jaarafsluiting naar Geertvlei probeerde dat hij wat wapen voor een dienstdoende agent bij Congo af, ongelukkigerwijs. Maar ja, Sammy lees voor het op social media en Facebook. Dan maakt Herbert Watson het goed. Isabi toch, hey, careful, all the best en herstel snel. Isabi toch, tangi gado. Dat ik zo, en hij lees op vast aan de toch, thanks God. Je leest haar tekeningen vol voor. Tap, dek. En baka die ubere VP adin ben kon scherp uit de kas uit de bocht. Ben eigenlijk u ben kon twijfel als minister Schrek, ik heb het over Robert Pneu, zal blijven aanzitten. Maar eigenlijk herbroeiadores moeten uit de wereld. Want im gebreken naar zeggen voor Wilgo zonder masker verlies. Een voorstel voor een bond van leraren naar de associatie van Luie Suriname. De alliantie van leerkrachten in Suriname. Dan man tegen de man het vertrouwen in minister Robert Pneu blijft opgezegd. Want im gebreken taki in Piggy Osof Kondri. Dat minister Robert Pneu Schrek we bedoel. Ben tek desma tak na wa nyapatu dape is een nyapatu bij imeo. Zo. Je leest haar tekeningen vol. Wat een soort verdachtmakingen die zie. En ik tak bijna de man tak we kunnen niet op één lijn zijn met deze minister. Dus dan meneer Wilgo-Valis taxibedrijf tak desondanks atori voor een resolutie bekijk opnieuw. Want we kon tegen tak asamde overuren bij het opstellen van repetitiewerk en is op de akufkafisatie ben kong. Want na zeggen voor meneer Robert Pneu, ik bedoel de minister van Onderwijs OWC, na een extra geld de mawani. Terwijl eigenlijk de roko is bestakbaar uit het samenstellen van repetitie. En ze moeten het zelf doen. Nou, enkele sexy voorzitter. Niemand hoeft sexy aan te doen. Ik bedoel, nee, sexy dan wat ik. Want x aantal leerkrachten zei ik assembles. Ik cluster kawang. Oké, zuiver voor stel en rapwerk op. Maar dan want Chimbria Doris ben Commodores inatori voor een overuur. Het was nog niet geherwaardeerd. Zo. Maar nou de man kon strijken, de plooien dat glad. Dus er staat ook de City Center. Maar ten aanzien voor een kwestie voor minister Pneu nog minister of niet. We naar zeggen voor staatswin Ashwin Adin, de VP, is het niet de vagebond is het niet de vakbond die bepaalt als de minister aanzet, maar het is een politiek besluit. Dus dat hele meneer voor de tweede keer. Sako uitsterk en met Sabrina precies zei gebeuren. Is er nog een Pneu of is het Pneu in Bouta Yagi dem land? Wij ben en blijven benieuwd. Tapa dek. En saritori in a verkeer, want in a eerste wiki voor een nieuwjaar hebben we al 2 verkeersdoden en dit moet echt niet een trend gaan worden, want tapa Oost-West verbinding. De 72-jarige Wati Gasong komt sa abigi faya, baka di awagi in sa aman besdong, ben kon lastcontrole, scharsik moto abra passi dorati te in a swamp op de kop en da aman komt sa abigi faya. Hij kwam zo dus te overlijden. En ook toen a 18-jarige Chevelle Emmanuel zijn zaterdag 30 december vorig jaar kon de betrokken aan een aanrijding aan een overleef van aanrijding die zie. Dus dat soms je twijfel, is het een verkeersdode van vorig jaar of van dit jaar? Maar ja, jammer, we starten het jaar dus met 2 verkeersdoden. Dus met Baru, hoe de Chinsomoro oplettend in a verkeer. Want die mi qua Aruba, nam je dat zo lang als een voetganger door een berm van wederzijds kanten stoppen die auto's gelijk. Sarnamang, hoe gibt Chinsomoro verkeersfatsoen. En op respect je wan libis ma libi. Ano in wan ago staat. Weetang. Weet die zie. Ben de decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je AG-programma.